Ken je deze man nog? Hi Joe. Well, thank you for having me. Hij startte in 2011 het Content Marketing Instituut. Ik ben Koen de Nolf en dit is de Fat Five. CMI werd al snel de grondlegger voor dit vak. En is dat eigenlijk nog steeds? Al snel ontstonden in de schoot van de CMI de Content Marketing Awards, die van over de hele wereld het beste content marketing werk honoreert. Ik selecteerde de 5 voor mij meest opvallende cases, waarbij ik met heel veel trots ook eentje van de Fat Lady mag noemen. Let's go! Nog maar weinig merken hebben een gedediceerde TikTok-strategie. Ik was dus wel benieuwd naar de winnaar in de categorie Best Use of TikTok in Content Marketing. Dat bleek Visit California te zijn, de organisatie die Californië promoot als toeristische bestemming. Het doel was om een jonger publiek aan te spreken. En dat deden ze met een mix van user-generated, influencer en zelfgemaakte content. Er werden 72 video's gelanceerd, waarvan de meest succesvolle 2,7 miljoen views haalden. De video's werden specifiek gecreëerd voor TikTok, in de bekende stijl. Kort, snappy gemonteerd, bij momenten grappig en ze spelen op authentieke manier in op beleving. In de veelheid heb je toch niet het gevoel dat het een ratje toe is. Er zijn duidelijke contentpijlers die hielpen om keuzes te maken en een consistentie op te bouwen. Belangrijkste learning is misschien wel dat je kan excelleren op TikTok zonder te vervallen in de vele dansjes en challenges die gangbaar zijn op het platform. De Fat Lady werd 4 keer finalist en won een prestigieuze Content Marketing Award in de categorie Best Topic Specific Blog met wehebbenkroon.colitis.be in opdracht voor farmagroep Takeda. Het platform voor IBD-patiënten werd volledig vernieuwd en geoptimaliseerd voor de gebruikers. Centraal staan nog steeds de verhalen van patiënten die vertellen over hoe ze leven met de ziekte. En dat is tegelijk ook de sterkte van de site. Persoonlijke werd ook doorgetrokken in de nieuwsbrief die niet uitgaat van Takeda, maar telkens van een van de patiënten. Het platform loopt nu 4 jaar en dat is dan tegelijk ook de learning hier. Blijf scherp, blijf vernieuwen en optimaliseren. Zo hou je het fris voor je publiek en kan je ook inspelen op veranderende factoren als nieuwe vragen of SEO. De winnaar in de categorie Best Influencer is matrassenfabrikant Tuft & Needle. In hun contentprogramma richten ze zich naar jonge ouders die van een roze wolk in de realiteit donderen. Een nieuwe baby zegt dan maar vaarwel aan een goede nachtrust. Ze stelden samen met nog een aantal andere merken een pakket samen dat bevorderlijk is voor die goede nachtrust. Een aura-ring om je slaap te trekken, slaaptips, een abonnement op de Storybook-app en uiteraard een nieuwe Tuft & Needle matras. In ruil voor het pakket vraagt Tuft & Needle dat je Sleep Ambassador wordt en met video's en social media posts bericht over je slaapervaringen. Interessant hier is dat ze geen bekende influencers nemen, maar ambassadors creëren van alle ouders die door een nieuwe baby tot het rijk der slapelozen gaan horen. In native advertising gaat het erover om content te maken die naadloos opgaat in het medium waar je ze plaatst. Soms moet je die logica een hakje zetten, zoals bij deze case van Glenfiddich in de categorie Most Innovative Content Distribution Strategy. Glenfiddich creëerde de lijst met de 25 rijkste mensen. Alleen niet volgens de financiële insteek, want rijkdom betekent niet voor iedereen hetzelfde. Voor de ene is het geest en lichaam verder kunnen laten bloeien, voor een andere is het verwonderd blijven en geconnecteerd zijn met de wereld. Daarmee vertelt Glenfiddich dat er nog veel andere zaken zijn die ons leven rijk kunnen maken. Het geniale van deze lijst is dat ze gepubliceerd werd via Forbes, het businessmagazine, dat jaarlijks een lijst maakt met de rijkste mensen ter wereld. Rijk als in centen natuurlijk. Learning, om op te vallen moet je de regels soms een beetje buigen. Als contentmarketeers moeten we de komende jaren meer investeren in technologie. Daardoor zal ons publiek nog makkelijker keuzes kunnen maken.
Denk aan utilities die advies geven en zorgen voor tijd- en efficiëntiewinst. Dat moet een startpunt geweest zijn van McCain Frozen Foods, die een innovatieve tool ontwikkelden waarbij een publiek hun favoriete recepten van de website Food24 konden verzamelen en laten printen in een kookboek, helemaal op maat. Stel je voor dat je op die manier jouw 30 classics kan samenkrijgen zonder dat je daarvoor 30 kookboeken of websites moet uitpluizen. Interessant hier is dat het vertrekpunt digitale technologie is, maar de resultanten uiteindelijk toch een geprint en McCain-branded kookboek dat waarschijnlijk voortdurend zal rondslingeren in jouw keuken. Ik word altijd heel blij bij het bekijken van die nieuwe cases. Ze tonen dat er heel veel mogelijk blijft binnen content marketing. Laten we vooral allen blijven vernieuwen. Wil je deze vlog volgende keer in je mailbox krijgen, dan raad ik je aan om te abonneren via de fat5.be. Ik was Koen de Nolf. We zien elkaar volgende maand opnieuw. Ciao.